Goeienaand en hartlike welkom by die nuus. 'n Regstreekse uitsending hier van 'n verkoue en 'n nat Villiersdorp. Die situasie in Villiersdorp blyk daarom nie om so erg te wees of om te wees soos iets waaroor 'n mens daar in badkamer toe hoef te skryf nie. Die naamlose storm met die naam van Naamloos het gisteraand uitgebreek kort nadat SASSA en Allpay mense die Absa ATM verlaat het. Vandag het dit egter seker gemaak dat talle skade aangerig is en die reën het sonder om asem te haal aaneenhoudend geval, terwyl sterk winde in multikilometers gewaai het sonder dat mense dit kon sien. Jy voel net hoe waai die wind. Talle skade is aangerig en mense se valse tande is in fast motion uit hulle monde uitgewaai. So sterk was die wind vandag. Maar nou gaan ons regstreeks oorskakel na ons verslaggewer Zolani. Hello, Mr. G. Ik kan maar praten of no? Oké. Hallo mensen. Hoe gaat het nou vandaag? Ik kan niet praten, hoe gaat het goed? Want ik ga niet goed. Als je kan zien om daar zo no. Die weer, hij is bijna lelijk vandaag. Hij moet om net bij die huis blij. Die mensen, hij moet niet beter kan komen. Als je kan zien om maar beter kan. Hij lijkt hem mooi niet. Hij gaat bijna reden, die vader, hij maakt bijna zeer. Als hij valt om daar op die kop, hij maakt bijna zeer. Die mensen, hij moet net binnenkant bij die huis blij. Ja, hij moet net die liefde geven daar binnenkant bij die huis. Even die hond, hij moet die beter kan komen. En hij zal weten als die hond hij maakt, of woef, en die hond moet binnenkant blij. Is bijna gevaarlijk, die vader en loopt bijna de die beetje. Dank u. Ons vra om verskoning.